We krijgen heren in actie tijdens de Fine Darts Masters. We krijgen dames in actie. En gelukkig krijgen we ook jeugd in actie. En op dit moment is het de beurt. De twee jonge mannen die op het podium staan. Het is Marvin van Velzen. De jonge Nederlander gaat het dus opnemen tegen Owen Maiden uit Engeland. Thank you, ladies and gentlemen. First leg is Marvin Atro first, game one. Het is Van Velzen die mag beginnen. 18. Van Velzen die dus gisteren ook al heeft gespeeld, mocht het opnemen tegen Michael Verberg. Speelde 59. Echt wel een puike wedstrijd hoor. Een aantal hele goede legs tussen. Het werd verdiend. 3-3, dus moest de laatste leg de beslissing brengen. Dankzij een 134 finish, een hoge finish voor Verberg was nodig ook. Ging die winst toch naar de WDF World Champion, moet ik zeggen, in 2015 bij de jeugd. Maar Van Velzen komt eraan. Is een jong, 16 jaar, komt uit Maasdijk. 28. Speelt competitie in de Haagse regio. En toch ook dit jaar wel wat mooie prestaties behaald. Open Frankrijk werd die tweede. Hij won de Open Luxemburg. 58. Doet het ook op het nationale circuit ontzettend goed. Marvin van Velzen zit in de nationale jeugdselectie. Werd vorig jaar 14. Tweede op de Dutch Open Darts. Maar zijn tegenstander, Owen Maiden, ook 16 jaar, die kan er ook wat van hoor. Natuurlijk voor ons allen onbekend. Ook al wat goede titels gewonnen in het Britse. De Welsh Open wist hij te winnen in 2014. De Open Engeland. En ook de BDO International 45. Open wist deze Owen Maiden te winnen. En hij stond in de finale van de Wimma World Masters voor de jeugd. Vorige week. 46. Mede nog op een finish van 112. Van Velzen, wat druk op deze 160. 100. And when you require 112. Alsnog voor Maiden 112 eens even opzij stappen om die triple weer te zien. 100. Hij zet hem op 12. Van Velzen voor de eerste leg. Doe het maar. Twee pijlen op tops. Ja hoor. Prima tweede pijl van Marvin van Velzen. Second leg is houdt eigen leg. Game on. 45. Nou, we spelen sinds 2011 een jeugdtoernooi hier in Egmond aan Zee. Vier keer een Nederlandse winnaar. Alleen in 2014 was het Callum Reed. Die wist te winnen, maar ja, daar moet ik wel bij bekennen dat het deelnemersveld bij de jeugd grotendeels wordt bepaald en ingevuld door Nederlanders. 100. Zo ook dit jaar vier Nederlanders hier aan de hockey in het jeugdtoernooi en twee buitenlandse spelers. Deze Owen Maiden en daarnaast Jordan Thomas uit 45. Wales. En naast Marvin van Velzen en Michael Verberg, ook in deze pool, zien we terug in pool A Wessel Nijman en Justin van der Gouw. Alleen Justin van der Gouw moet nog in actie komen. Dat is later vanmiddag. 114. De titelverdediger hier van het jeugdtoernooi. Hij wist vorig jaar te winnen. 44. 114. Goeie beurt van Marvin van Velzen. Zet hem naar 12 darts op dubbel 18.
41. Marvin Jurikwaar. Ja, Maiden laat dankzij deze 41 geen finish over. Dus Van Velzen in control. Ja, dat is game show in de second line. Marvin Van Velzen. Prachtig, die bijnamen bij de jeugd. Ik kan me er echt om bescheuren. Marvin van Velzen. De Terminator. Zo zijn er nog wel wat meer mooie bijnamen te vinden bij de jeugd. 59. 96. Ja, en op de vraag of de jonge mannen nog andere hobby's hebben naast het darten, zegt Van Velzen heel stoïcijns nee. Ik doe alleen maar aan darten. En deze Owen Maiden doet naast het darten ook nog wel graag aan wat gamen. 26. En uiteraard allebei nog op school. 78. 135. Ja, en je merkt gewoon, ik heb het gisteren ook al even aangegeven tijdens een jeugdwedstrijd. Zo'n podium en al die lampen en de mensen in de zaal en de color en de camera's en al het aandacht. Lijkt toch op de nieuwe Nederlandse spelers iets meer indruk te maken dan op de jonge Nederlanders. Nee, het is wel een goede pijl van Maiden. Oh, 77. Een bouncer op de bol, dat is pech. Marvin Jurikwa met 146. 76. Het is een hoge, maar hij kan wel voor Van Velzen. Maar deze beurt nog even niet. Weer een goede laatste pijl van Van Velzen. Het is Maiden vanaf 50. Twee pijlen voor dubbel 16. Ja, die wordt gegooid. Dat is ook lekker voor een speler. 2-0 achter is natuurlijk al niet lekker, maar nog wel te overzien. 3-0 achter, dan zit je zwaar in de penarie en wordt de druk alleen maar meer. Toch even dat dubbeltje meegepakt. Eerst de zenuwen van je afgeschud en nu kan het echt gaan beginnen. Dat zal in zijn kopje omgaan op dit moment. 83. 100. Nou, het is een van de vele talenten die we hebben in Nederland, deze Marvin van Velzen. Blijkt ook wel, als je puur kijkt naar de statistieken en de resultaten van het Nederlands jeugdteam tijdens het EK Jeugd. Na de WDF World Cup voor de jeugd. Het grootste en belangrijkste toernooi voor landenteams. Bij de jeugd, en ja, daar domineren we al jaren, sterker nog. 81. Dit jaar behaalde Nederland daar een record aantal medailles. 42. En het ene talent is nog niet weg, of de andere staat alweer op. 134. De goede pijlen van Owen Maiden op weg naar 2-10. 27. Wordt gemist. Owen Jurikwaar 4. 1-1 voor Maiden. Ja, dat is een knappe pijl. Owen Maiden. Fifth flag is Marvin in 12-1st. Game on. Op het nippertje, maar hij zit wel. Het staat 2-2. Het is best of 7, oftewel 81. First of 4. We spelen dus, in andere woorden, een best of 3 vanaf dit moment. 1-1 in 4.
40. Owen Maiden lijkt wakker geworden te zijn. 100.125 voor Van Velzen, beginnend op de boel, die wordt gemist. Dus is het woord allereerst in deze leg aan Owen Maiden vanaf 72. Normaliter krijgt hij één pijl op een dubbel. Hij kiest ervoor om naar de tops te gaan. Op het nippertje gemist. 93 voor Van Velzen. Hij heeft twee keuzes. Of voor de boel, om gegarandeerd een pijl op een dubbel te krijgen. Of gelijk voor de triple 19. Hij kiest toch voor de triple 19. En door die keuze krijgt hij geen pijl op een dubbel. Dus is dan Maiden. Dubbel 10. Maar ja, ook de dubbel 10 wordt gemist. En Van Velzen mist de tops niet. Dus alsnog en opnieuw de voorsprong voor Marvin Van Velzen. Nog één lek verwijderd van de overwinning. 196. Goeie lek van de jonge man uit Engeland. 119 begonnen, vervolgens 140. En misschien verdient deze wedstrijd ook wel om naar een allerlaatste lek te gaan. Opnieuw de eerste pijl in de triple voor Maiden. 114. Ja, na 9 darts op 102. 123. Owen, you require 102. Op weg naar 3-3. 102 naar de boel, of triple 14. Hij kiest voor de boel. Keurige leg tot nu toe van Owen Maiden. Na 12 darts staat hij op tops. 33. Owen, you require 40. Yeah, that's het tops wordt gegooid. Owen Maiden. 7th and final leg is Marvin Nitro first game on. Aldus krijgen we op deze zaterdagmiddag in de eerste twee wedstrijden waar voor ons geld. Ook de wedstrijd zojuist ging tot een allerlaatste lek en ook deze eerste jeugdwedstrijd van de dag. We gaan tot het gaatje. Nou, ik had het al even over EK Jeugd. Groot toernooi voor de jeugd. Daarnaast de WDF World Cup. Waar de jeugd aan kan deelnemen. Dan heb je hier het jeugdtoernooi. Je hebt het jeugdtoernooi. Je Masters, maar ook tijdens leeftijd. Heb je hier het jeugdtoernooi van het jeugd-WK gespeeld. Alle wedstrijden daarvoor zijn tijdens de Wimmo gespeeld. En de finale van het jeugd-WK van de BDO wordt gespeeld op 12 januari. Justin van der Gouw, jonge Nederlander, komt straks in actie. Die gaat het in die finale opnemen tegen Nathan Gurvin.
zijn zo'n beetje de grootste podia waarop de jeugd in actie komt. Laat 116 staan van Velzen. Owe Maiden, triples nodig. Ja, hij trekt een pijl naar links, hij trekt een pijl naar rechts. Geen finish, dus 6 darts. Normaliter van Velzen, mag dit geen probleem zijn. Triple 5 gegooid. Het gaat snel, 92 over. Ja, en dat is ook een slordige gebeurd. Zoveel haalt hij niet af van die 116. Goeie beurt van Maiden, dus 87. Krijgt hij één pijl op een dubbel of krijgt hij de twee? Hij krijgt de één. Hij krijgt hem op boel. Nee, hij krijgt hem op dubbel 5. 77. Nu wordt gemist. Owen Uniquar 52. Een wedstrijd pijl daar voor Van Velzen. Maiden. Twee pijlen op dubbel 16 om alsnog te winnen. Dubbel 8. Game. Wordt gegooid. Het was opnieuw een prachtige jeugdwedstrijd. Een allerlaatste leg was nodig. Het is sneu voor Marvin van Velzen. Hier twee keer mogen spelen. Twee keer goed, maar niet gewonnen. Het is Owen Maiden die het vanavond op gaat nemen tegen Michael Verberg om te bepalen wie de finale haalt. Ja, dat is een beetje sneu voor Marvin van Velzen. Twee keer 4-3 verliezen. Niet eens zo slecht spelen. Nee. Maar ja, leeg handje.